Een medewerker van de Accel-groep in Taiwan het miljoenen stellen van het bedrijf. Accel van het Heerenveen schat in dat de skeer oprinnen kan ons maximaal 4 miljoen euro. Het bedrijf dus de stelderij naar een interne controle. De directie gaat ervan uit dat de dief alleenig opereerde. Spits Okbetje van Cambuur stapt per direct oer naar Willem II. Okbetje speelt nu al net meer mee in AZ. Cambuur heeft nog wel bezocht om de spits de rest van het seizoen bij de club te houden, maar het slagen financieel net. Okbetje tekent in Tilburg een contract voor 2,5 jaar. Hij hier maar 9 doelpunten topscorer van Cambuur dit seizoen. Het jettergebouw van Wenscentrum Rezi in Wommels is bij het COA in beeld als een mogelijke locatie voor het stedelijk huisvesten van vluchtelingen. Dat zegt BMW van Littensradiel. Het COA heeft het gebouw al bezocht en daaruit de conclusie lutsen dat het gebouw mogelijkheden biedt voor het onderbrengen van vluchtelingen. Juni is Rijnwetter, vannacht de oegang naar Droegwaar, het wordt 6 graden. Morgen droeg, flink wat zinnen, 9 graden en er ziet een matig ontkräftige zuidwestenwind.